In Sporthal de Basis is Sliedrecht Sport de topfavoriet van de nationale titel. Snits is de iets wat verrassende underdog. Jullie draaien eigenlijk een heel verrassend goed seizoen. De eerste doelstelling ruim gehaald bij de eerste 6. Je wordt zelfs derde. De kampioenspool word je zelfs tweede. Je mag de finale spelen. Je doet het eigenlijk heel goed, maar dan ben je hier en dan wil je meer. Hoe sta je er nu met het team? Hoe staan ze ervoor? Geloven ze erin? Ja, ik heb absoluut het idee dat het geloof er is. Maar goed, weet je, die meiden zijn ook niet dom. Die weten ook op het moment dat we zelf niet goed genoeg zijn, dan kan het niveauverschil groot zijn. En het verschil wordt heel groot. De Friesen staan in de eerste set met 15-12 voor. Maar dan komt bij Sliedrecht Esther van Berkel onder de opslag. En die zal de set op een kop zetten. We begonnen echt wel heel scherp, drong goed en de serviceserie dat weer de ommekeer in de eerste set. En daar gingen we geen antwoord op. Maar Van Berkel op serve maakt het Sliedrechts maar liefst 13 punten op Riegen. En helpt er mij met romverschil de eerste set binnen. In de tweede set gaat het een stuk beter met Snits. Oond 21-19 houden ze heel die 2 punten voorsprong. Maar ook nu is de slotfase van Sliedrecht. Puntje voor puntje draaien ze de achterstand om in setpoint. En ook dat wordt benut. 24-22. Ja, vandaag is geen goede start geweest. En de kansen die wij vooraf natuurlijk wel zien, die zijn er nog steeds. Alleen hebben we wel gezegd, ja, we moeten zelf onze zaken dan wel goed op orde hebben. En dat was het gedeeltelijk serverend en pasend vandaag niet. Nou, dan kan het niveauverschil groot zijn. Dat gebeurde eigenlijk ook, hè, set 1 en in set 3. Nou, gegeven, op naar zondag. Nou, het doel is natuurlijk om nou die landstitel te pakken. En dat moet het doel ik wijzen. De koppen met dezelfde kant op. En dat is ik wel zo. Alleen nog goed pakt het net goed uit. De tweede set gaat kansloos verlenen met 25-10. De titel ken nog altijd van Snits. Maar daar hadden Friesen dan wel een wonderke van nodig. Je moet iets doen wat dit seizoen nog niet gebeurd is, hè? Binnen in Sliedrecht. Ja, hoe dan ook. Maar goed, eerst die thuiswedstrijd aankomende zondag. Ja, je staat 1-0 achter in de serie. Maar aankomende zondag is gewoon weer een wedstrijd die vanaf 0-0 voor ons begint. Waarin we gewoon er alles aan gaan doen om de eerste set binnen te halen. En dan kijken we weer verder.